We gaan vandaag een vastelavond look maken voor Manslui, want daar is altijd een gebrek aan inspiratie. L11 alarm! En we maken vandaag een look die niet het hele gezicht beslijt, maar die zich vooral focust op het gedeelte bij de ogen. En ik breng nu eerst een witte basis aan en ik ga dadelijk met pressed powders werken door overheen om er kleur in aan te brengen. Dat wit dat doe ik zodat de kleuren zich heftiger pakken. We gaan een onderlaag maken met pressed powders en dat palet dat heb ik nu vast met kabuki penselen om de onderlaag te gaan maken. Ik ga hem lekker matchen met de trui, want ik vind het altijd wel leuk als dat een beetje trucken. Dus we gaan voor paarstinten bij de ogen, dat is een mooie donkere kleur. En dit zorgt meteen voor een stoere uitstraling. En de poeder die breng ik deppend aan. Bij mannen mogen de kleuren vaak wel wat dieper en stoerder en donkerder aangezet worden als bij vrouwen. Geeft meteen en je hebt minder lieve uitstraling. Vandaar dat ik voor die helle kleuren durf te kiezen. Nou, dan ga ik door naar blauw als toevoeging. Zit ook in de trui, zoals je ziet. En dan als laatste pak ik nog groen in de onderlaag, omdat het ook in de trui terugkomt. Ik ga een design maken met in het confetti thema eigenlijk als het ware. Dus ik ga verder met stipjes en die maak ik met een vingersponsje en splitcake. En het leuke aan splitcake is dat er meteen verschillende kleurtjes in zitten. En daarmee krijg je dus een super tof effect als je dit gebruikt in een schminkje. Voegen we nog één kleurtje toe. En dit hoeft echt niet helemaal symmetrisch te zijn. Zolang er wel maar overal ongeveer even vuil van die bulken staan. En dan gaan we door met de kleinere confetti. Ik pak weer kleurtjes die matchen met zijn outfit. En ik ga een stipje zetten met een rond penseel. Niet te moeilijk. Dan zet je van 4, 5. Horizontaal, diagonaal. Daar ga ik lekker mee spelen. En ook dat hoeft weer niet gaan symmetrisch. Want we gaan meerdere kleuren toevoegen. En we stippen. In eigenlijk alle kleuren die matchen met de outfit. De kas is dat in dit geval lekker kleurrijk. Paars, blauw, groen, geel. Dus dan kun je lekker los mee gaan. Pakken we de volgende kleur, groen. En juist door de eenvoud van die stipjes is dit een design wat ook toes heel goed zelf na te maken is zonder dat ze heel veel schminkervaring hebt. Ik zorg er altijd voor dat de kleuren die ik al gebruikt heb in de andere details van de schmink en die in de outfit zitten, dat die ook echt altijd terugkomen in mijn snoetje. Nog alleen wit, want wit is altijd een goede tint om toe te voegen. Voor kleur en om goede details mee te maken. Voordat we doorgaan naar de glitters, zet ik er nog wat kleine fonkelingen bij met wit. En dan bussen eigenlijk fertig. Als laatste, ook bij mannen kunnen glittertjes natuurlijk niet ontbreken. Het maakt het geheel altijd net nog even wat gezelliger. Dus ook hier, het hoeven geen grote plakkaten te zijn. Net her en der een beetje glitterwax. En het fijne is aan de wax dat het niet uitmaakt of ze daar op schmink duis of erneven, want die wax die zorgt ervoor dat in de schmink niet gaat lopen. Dus dat is veilig in gebruik op schmink en ook erneven natuurlijk. Dus zo. Dan ga ik die aankleden. Oeh. Ik kan hem ook zelf opzetten. Nee, precies, wie opzet bedoel ik. Ja, dat geeft gewoon niet charmant een pruik opzetten. Ja, dat bedoel ik, dan kan ik er toch beter zelf erop zetten, of niet? Nee, dat komt goed. Voilà. Een stoere mannenlook. Lekker vrolijk, echt vastelavond.
En vooral fijn als ze niet gans geschminkt gezicht wil.